De staat kan het niet permitteren om iets mis te laten gaan bij de verkiezingen van mei 2025. Waarnemend minister van Binnenlandse Zaken, Stephen McAndrew, sprak journalisten hierover vandaag voor aanvang van de Raad van Ministers. McAndrew neemt waar voor Bronto Somohardjo, die eerder zijn portefeuille heeft ingediend. Hij zegt nog niet geïnformeerd te zijn over het langer verblijf van president Santokki in het buitenland, waardoor hij langer moet waarnemen. Wel, ik wist het niet, om kort te zijn. En het betekent uiteraard dat de waarneming op Bisa voorlopig doorgaat. Want totdat er een nieuwe minister is benoemd, zal ik daar moeten waarnemen. U had 3 weken verwacht? Ja, ik had 2, 3 weken verwacht. Dus misschien valt dat nog binnen termijn. Maar u had wel verwacht dat de president deze week ook nog terug zou zijn? Ja, dat had ik wel verwacht. Ja, we zullen zien hoe lang het duurt. Misschien blijft het toch nog bij die 2, 3 weken. Ik weet niet hoe lang hij uitlander zal zijn, want het nieuws dat hij me vertelt is ook nieuws voor mij. De bewindsman geeft verder aan dat hij geen terughoudendheid merkt van het personeel op het ministerie van Bisa. Hij benadrukt dat alles gewoon doorgaat en de voorbereidingen op de verkiezingen in volle gang zijn. Wel, er is een hoop werk dat wacht. Dus vandaar ook dat de president heeft besloten om over te gaan tot het benoemen van een waarnemer en niet een ministerraad interim. En het is nu zaak, morgen krijg ik een aantal presentaties om te zien wat de status van een aantal lopende zaken is. En op basis daarvan zullen er dan beslissingen worden genomen. Maar er is ook werk dat verricht moet worden, ook richting de verkiezingen toe. Zaak is, wat ook is gevraagd door de president, om toch wel te zorgen voor rust op Bisa. Omdat we niet willen dat de verkiezingen in een situatie van onrust georganiseerd worden. McAndrew voelt zich niet aangesproken wanneer in de samenleving wordt gesproken over vervanging van ministers. Hij stelt dat hij ten aanzien van zijn functioneren geen klachten heeft gekregen vanuit de zijde van het staatshoofd.